Cambuur hier echt een flitsende start. Maar Heerenveen wint voor de tweede keer dit seizoen de Frieske derby. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. 30 januari 2016 wie eigenlijk de laatste echte Cambuur Heerenveen. Want toen wie het stadion hier kijk als nou stief uitverkocht. Maar er wordt Keulen heel eenvoudig van de bal als het terug Michael Breij. Die had nou 4 op de helft van Heerenveen balbezit. Komt de bal in, de sectie bij de Hier komt hij dus ongelooflijk. Ze spits van Cambuur in de Hino maakt het binnen een minuut hier. En hij scoort de 1-0. De eerste bal de tak vast en naar de zijkant. Het is het scenario. En Cambuur op hoogte. En ze vliegen. Breij naar Johnson. Nee, Johnson en Breij. Oh! Wat een goal is Michael Breij. Dit hier de 2-0 wezen, man. Is het, de bal bloeding en dan is dit de goal. Ja, het is hier niet in. Het is hier niet in en het is... Oussama Sarawi. Als je al has, mooie actie. Helft duurt maar links. Oh, dat scheelt niks. Van de vaste drocht in de tweede pil. Miele van Ewijk komt de baas Dries. Nou, een rode voorschot verblokt. Oh! Dan heb je nog de kant van Ewijk. Er komt denk ik 2-0 hoor. Nee, dan is het Keulen die de bal naar goed door is. Saroui bleef die bal met zijn voorzet eruit op box. Kopbal, Olsen op een latte. En dan gaat hij erin. Nee, en dan gaat hij er wel in. En dan is het een doelpunt. En dan is het Jane Nunnally. Wat een gigantisch nuvere scrimmage. Robin Molen. Nee. Oh, wat scheelt het. Maar hier is Van der Water. Die loopt hem rot. En Ulrikes is daar is hij. Nee, hij komt hem rocht in de handen van Xavier Muis. Roberts Ulrikes. Hoe kist hem missen? En daar is het laatste fluitsignaal van skijochter Makkeli. En de heren zitten er weer klaar voor, zoals alle weken. Geert van Thun, Roelof de Vries en Andor Faber. Ja jongens, en Ja, we gaan taart. feest. Zeker. Want het is Wat een feest. dij. Wat een dij. Toch? Wat een prestatie. Het viel de 200ste aflevering van de Sportcast. Kies je jou de allereerste nog herinneren, Roelof? Ja, we zien toevallig gek hoor. Oh. En hij het opzocht. Ik zie de 5e aflevering, dat wie maar de kop. Half vertrouwen in Odgaard. Oh, dat is Levelien. Ik weet niet wie dat zou had, maar een van u had echt verstand van voetbal. Dus, Ja, ik denk dat ik het... Daar hebben we dus Dat denk ik dan. Ja, die kan is wel Zie ik groot, het hè? maar even op. Ja. Ja. Goed jongens, hij heeft trouwens ook nog de beelden zien van de Heerenveenbus die het ontvangen werd bij het Abelense stadion. Zeker. Ja? Ik heb hem misschien nog even een keer letten, speciaal voor Geert. Ja, ik heb het, Geert, want dit binnen de beelden. Honderden supporters. De bus op wachtje, al je vuurwerk. Ja, en dan is het vanzelfs wachtje op Casey Wonderboy. Natuurlijk. Oh ja? Casey Wonderboy. Wat een vastzitten daar van de is hij. fanclub. Goed, man. Kijk, Casey Wonderboy, high five zeg. Hij wint dus 2 keer van de grutte rivaal uit Ljouwen. Ja. Nou, laat ik met jou beginnen, Roelof. Hoe belangrijk is deze overwinning van Heerenveen voor de gemiddelde Heerenveen supporter? Ja, heel groot. Er wordt vaak benadrukt dat het een belangrijke wedstrijd is, maar ik vooral vanuit Cambuur perspectief dan. Hè, omdat er bij Cambuur training bijvoorbeeld op zo'n Cambuur training de dag van de wedstrijd 4.000, 5.000 man publiek zijn. En er zit er wat meer bij Heerenveen. Alsof het er dan Minder meer, bij Heerenveen. Ja, minder bij Heerenveen. Alsof het er dan bij Cambuur meer libbert. Ik loop daar net in. Ik viel die spanning rondom die wedstrijd in het stadion en rondom die wedstrijd bij supporters van Heerenveen. Krijgt ze grut en krijgt ze heftig als dat oorsnom bij Cambuur is richting Heerenveen. Dus ik weet dat Heerenveen supporters van de fanatieken ontzettend belangrijk is dat ze deze 2 wedstrijden winnen en dat ze dat nou ik dienen. Ja, dat is wel logischerwijs heel blij mee. Ja, nou, ik hou wat aardigs voor die, speciaal voor die. Want ja, we weten al hier, in die jonge jaren, Hesto natuurlijk geregeld met een trommel op de tribunes hebben we dat van Nieuw-Noord. Ja, toch? Maar een paar weken geleden hast je hier in de podcast verteld, do hast geen Heerenveen pyjama. Nee, Nee. En dat vernuwde mij. ik nooit honger. Maar dat vernuwde vooral ook de Heerenveen directie. Oh, Ja, en nou, ze hebben werkelijk alles aan dingen. Ja. Want we weten echt het probleem. Er is natuurlijk net een Heerenveen pyjama XXL. Maar ze hebben er echt alles aan dingen. En Do heeft dus een cadeautje van de Heerenveen directie. Heren Martin Koopman, de commercieel manager, zegt dat hij wat van me hier. Nou, ik denk dat hij hierop doelde dus. Nou, lachen. Mooi toch? Ja, lachen. Lachen, Ja, ja. lachen. Nee, Nou, lachen. weet je wat? Do is een... Lachen wel? Ja, anders. Kijk, zie ik anders lachen? Ja, lachen. Ja, Ja, mooi man. Geef je echt een teasertje van mij staan? Dat Oh, hij een hem teasertje. pas uitpakt? Oh, dat soort of oorloeken. Dat ken dat ik nog. ken Oh, dat is net gebeurd. Nee, want jou staat alles. Bovendien, jij kent geen scène. Sjoggezoon. Een Nou, daar is hij. lange broek, Roelof? Het lijkt wel een vuilniszak, jongens. Ja, XXL, hè. Het oors past er net in. Dat nog wel even voordat warm. die dochter... Even een oors omdraaien. Even een oors omdraaien naar de camera. Pas mijn dochter nog net in, kan ik je vertellen. Nee, maar hij is ook voor die, hè? Ja. Nou, dat is keurig. Ja, maak nou, ja, dankjewel. Sinterklaas. Dankjewel, Sinterklaas. Dankjewel, Sinterklaas.
Superleuk. Ja, dat ja, dat Jongens, ik heb een... Lachen. leuk. Zo leuk, joh. Hast ook wat lekker slept trouwens. Ja, uitstekend. Ja, nou, Uitstekend. vrij Ja. kampioenpyjama. Aan de nachtrust heeft het niet gelegen, hoor. Goed zo. Nee. Heb je stellingen dan maar? Kom Ja? De eerste is voor Andor. Dit wie voorlopig de laatste Frieske derby in de eredivisie. Ja. Roelof. Saroui, je hebt nou al bij de beste linksboetens van de Nederlandse eredivisie. Nee. Nee? Tuurlijk Nee. net. Nee, net nou al. Geert. George Ulte is net de geschikte trainer van Cambuur. Nou, ik zeg vooralsnog ja. Dan is hij, Maar er zit dan een- is hij dus net Er geschikt. zit een gedachte bij, ja. Hij is net geschikt. Oh, Dan. Want dan zei het ja. Dus dan is het de eerst bij stelling de weer wel stelling. vaak De stelling is weer mijn Ja, ontkenning erin. En het Dit is, is een ontkennende stelling. Liverpool is dan. Charles Ulte is de geschikte man van Cambuur. zeker. Zeker. Zeker Oh, zelfs. dus toen zei het eigenlijk dus nee. Ja. Goed, dan Andor. Cambuur met spits Björn Johnson zo gauw als mogelijk lange vers lezen. In principe wol. Maar ja, had je naar de KKD ging, kun je hem nooit betalen. Dus, maar ja. Ja. En dan de les is voor Roelof. Vannacht, dan sliep ik in mijn Heerenveen pyjama. Nee. Nee? Nee. Het is wel een goede maat. Roelof, is Heerenveen de terugte winnaar of hier Cambuur misschien wel een punt verzinnen? Ja, ik mag van Kees van Wonderen net meer de vraag stellen of iets verdiend is of niet. Hij zei dat vind ik niet zo Ik relevant. vreeg je net omdat je de vraag stellen was. Ik vreeg het eigenlijk nee, wel maar ik antwoord. namens de Hij is een vastzitter adept van de... Kees van Wonderen fanclub wil ik dit eigenlijk volgen. Nee, ik ben het ik net maar niet. Ik vind het namelijk wel een goede vraag. Ik vind wel dat Jervin het terug won had. Ja, maar hier Cambuur wel een punt verzinnen? Nee, hier net verzinnen. Hier wel kin. Het zie ik samen kin, want ja, samen wel de kansen horen. Ik dacht, en ik van, nou ja, we zie je dan altijd wel even de expected goals op in. Die statistiek hoe volle kansen een club hoorn had, en vooral hoe groot. En die wie echt wel een stuk heger bij Heerenveen in verhouding met Cambuur. Daar verbaasde ik me eigenlijk wel een beetje over. Maar, want ja, als Uldrich die bal er gewoon inkoopt en als Breij die 2-0 erin prikt, dan wordt het een hele Ik andere ben wel blij wedstrijd. dat zo is, want ik heb begrepen dat in het Ja. riool van onze samenleving, dat in de volksmond Twitter hit, dit eigenlijk mijn analyse wezen had misschien hier. Dat wist Want zeer ik ben optimistisch, daarom bewonderd toch dit soort opmerkingen. De heb ik Geert van begrepen. Tuinen-analyse is De een Geert van begrip. Tuinen analyse en die pikt dan nog wel van mij, hoor. Ander en ik ben eerst de hele jong haast druk was maar Twitter om te reageren op mensen die vonden dat het geen boetspel weer. Er komt wel letter nog op waarom op dat moment. Maar De hele dat jongen is, is er met Van de West? Nou, dat is ook dreun. Maar Goed, je Hoe hoeft de net, hele jong. je hoeft net te reageren natuurlijk. Nee, Maar nee, goed, maar wij Geert, vinden het wel leuk. Andor of Roelof die zei van Ja. Cambuur hier net een punt verzinnen. Ja, hij nuanceert het goed. Ik dwar dat net meer in de moeilijk te nemen. Het hier wel kennen, maar ik vond Heerenveen wel beter voetballen. Dus, en die had ik in het grootste part van de wedstrijd wel de zaak onder controle gewoon. En dus kan ik er wel vrede mee hebben. Ja, dat is wel. Ja, toch, je Cambuur een flitsende start, jongens. Ja, zo'n 50 seconden. Ja, en die maar een beetje tinken aan die wedstrijd met Van der Streek. Ja, hij giet er een beetje op dezelfde manier wel in. Ja, Ja, het en wie liep toch erop. ook de start met Cambuur op hopen hier. Maar het publiek erachter, vlug doelpunt. Maar wat zei ik in die Arjen? Want wij zien het een Nuiselkoor. Ja, wij zitten naast elkaar en ik zeg ik een beetje de trend van vreugde in die negen. Maar door Zuiders de Griek. Koning Freeman, Arjen de Boer. Door Zuiders Griek. Dit is een mooi doelpunt, de boer. Maar het is de bedierd. Juist. Nou ja, dat wil ik klopt. zeggen. Hè, want wie binnen de minuut. is de Cambuur pyjama onder de shirtjes zo? Nee, maar ik ken er wel heel nuchter als jij, jongens. Maar dat is juist vaak. Dat er een doelpunt in de eerste minuut valt. En dan mat je in de Rinus Michels theorie dat nog 89 minuten volhouden. En dat is een eind. En dat viel ik dan gewoon. Dat denk ik, ja, het is mooi, het is prachtig. De explosie is schitterend. Maar het gaat niet goed komen. Ja, maar dat doelpunt, hè, met eind gaat Mats Keulen gaat in Ja. de fout. Ja. Want die, Slap, het volledig. wie te slap eigenlijk. Ja. Dan kom ik bij het volgende. Want Mats Keulen is eigenlijk een onvaller. Die wie een wapen met een viermans verdediging. Wie er heel erg goed, goede mooi naar voren te komen. Maar nou, met het nieuwe systeem met jouw verdedigers. Vind ik Keulen het vaak kwetsbaar. Nou, ik vond wel dat er een heel soort romtelui aan die linkerkant bij Heerenveen. Hè? Dus aan de kant van Keulen Saroui. Saroui speelt natuurlijk ook Jip. Olsen is dan, die speelt een beetje aan die linkerkant. Maar die is wat onvallender instelt dan oren middenvelders. Dus daardoor komt er wat meer romte aan die linkerkant. Daar hier Heerenveen best wel moeite mee. Hè? Van Kaam doet dus vaak in dat gat aan die kant. Ja. En, Maar vies ook Keulen het kwetsbaar, verdedigend. Ja, in dit systeem. ja. Ik vind wel dat als
Want die goal kist hem onrekenen, kist hem ook Bruma onrekenen, die net goed het duel omgekeerd met Johnson, al zit hij hem daarna maar fabuleus in. Hij die net fabuleuze helemaal. actie van Johnson. Ja, maar ik vind net dat hij hem onneemt bij mij of zit er mij. Hij neemt het net on. Wat zit er hij niet in. doet is, Ja. hij gooit zijn dat sterke lichaam chin die Bruma om, maar hij komt er met de poort omheen. Hij is moeilijk te verdedigen, want Bruma hier net los. Hè. Hij stiert bovenop hem. Ja, ik vond een gewone klasse goal van die Johnson. Dat wie echt weer. Ja. Maar Denoy is wel heel opvallend, want Cambuur is natuurlijk een flitsende stad. Denoy komt Heerenveen wel beter in de wedstrijd. Ja. En nou ja, goed, dit is natuurlijk een jubileumuitsturing. Heb ik het al zo? Hoe zou De 200ste. De 200. Ja, 200. Dankjewel, Roelof. De 200ste oorlevering. En ik heb daarom Sander van der Heijden, uw verste analist toch wel een beetje, hè, vriend van de show, heb ik vregen om speciaal voor de podcast u te lezen hoe soms ontstaat dat Cambuur of dat Heerenveen Denoy beter begint te voetballen. Dit is zijn analyse. Sander van der Heijden. Eigenlijk had Heerenveen werd overrompeld aan alle kanten. En dat had te maken met de hoge druk, het stadion erachter. Ik van de beide boetespelers, ja, van Breij en Ja. van de linkerkant voor. Naar voor, ja. En eigenlijk kon je zien dat, je kan het hier wel mooi laten zien. Als je met 3 mensen druk zet, dan is het eigenlijk zo dat centraal duo van Heerenveen, Rood is even Heerenveen en Cambuur zet nou druk vanuit geel. Nou, dit is druk zetten uit het boekje. Precies. Alleen het belangrijkste hiervan is, en dat deed Cambuur in het begin hartstikke goed. Wat er daarna gebeurde, na een minuutje of 10 eigenlijk, waardoor het Heerenveen ook veel rustiger aan de bal werd, vrije mensen kon creëren, de crossballen kon geven en eigenlijk continu gevaarlijk werd. Niet alleen maar kansen, maar het werd continu gevaarlijk. Dat heeft puur te maken met het feit dat je buitenspelers met de backs meegingen. Dus op het moment dat Breij en voor met hun backs meegaan, dat betekent dat eigenlijk Johnson in zijn eentje is. Of je kiest ervoor dat je middenvelder uit laat stappen. Dat je centraal door gaat stappen. Is niet gebeurd. Dus dat betekent eigenlijk dat Johnson hier in een heel groot gebied, dat is voor de jongen kansloos. Ja, maar dit zit Ulte toch echt op de bank? Of is het gewoon net de berin van de boetespelers van Cambuur? Als ze zich heel druk zetten, matten. Nou, het is juist goed, want hoe hoger je druk zet, als je die bal verovert, dan ben je ook met je voorste 3 dichter bij de goal. En als je buitenspelers zijn niet voor niks buitenspelers. Anders waren ze wel back geworden. Dus je wil het liefst aanvallen. Dus hoe hoger je druk zet, hoe scherper iedereen ook achterin is. En als je hem verovert, als je hem nou een keer hier zou veroveren, dus ze spelen een middenvelder in en je doet dit. Dus die Bogniewicz krijgt de bal en ze spelen hier wel bijvoorbeeld een middenvelder in. Dat kan, dat zie je ook wel eens. En je verovert hem dan, of er komt er een kluts, dan sta je hier ook gelijk 1 tegen 1. Eigenlijk is de conclusie, Sander, van Cambuur hier een hele goede start. Ja. Maar ze zwijgen er eigenlijk zelf voor dat Heerenveen beter in de wedstrijd komt. 100%. Ja, dat is de conclusie van Sander van der Heijden. Ja. Het komt eigenlijk toch Cambuur zelf. Nou ja, dat zegt ik, want die eerste minuten stappen inderdaad opportunistisch beginnen. Dat weer de opdracht die Cambuur mij kregen hier. Nou ja, dat straalde er aan alle kanten van aan. Maar dan zie je minuten zakken het voort. En nou ja, Sander had kijkt uitlijn hoe dat kan. Ja, en dan komt het publiek weer niks stil. Hè? Ja, dan hoort ik net 90 minuten opportunistisch voetbalverst. Dat wie daarom zei ik het komt te betiet. Want dit kist net verst houden. En die Keuler die hier ongelooflijke moeite mooi dat druk zetten. Ja. Maar dat jaren van Breij. Hij werd er helemaal tureluurs van. En dan maakt hij dus een fout. Maar dat zakken inderdaad, een soort Sander kind beter uitlezen wij al. Ja, dus maar goed, dat het is te krijgen. Maar die boetespelers die moeten gewoon vol druk zetten op die beide backs. En dat dienen ze net meer. Maar en ze moeten echt dwarren om die backs gewoon, als die er heen komen, zoals Van Ewijk, maar ze die gewoon dwarren om die los te laten. Ja, maar los daarvan, jij vindt dat elke positie betere speler dan van Cambuur. Alleen nog Bangura twijfel ik hoor. Die zoekt bij Heerenveen wel. Maar als je op dus elke positie een betere voetballer staan hebben, meer kwaliteiten, dan moet je in principe, in ieder geval van de 10 keer zijn wedstrijd altijd winnen. Dus ik maak je mee, als je Heerenveen supporter wees, zoek je dat ik je moment, nou ik heb ik ben Heerenveen supporter, dan zoek je dus ik je moment zwaarder maatje, dat ze die wedstrijd voor jou of net. Zie je wel kind, ik kan de kansen wel horen, Heerenveen die het echt net geweldig, maar er zit gewoon meer kwaliteit in. Ja, en een van die kwaliteitsspelers, dat is Osama Sarawi. Een van de beste linksboetens van de Eredivisie. Ja, dat wist toch van net. Nou maar ja, joh. Hij had absoluut nog net zitten. Nee, dit was zijn eerste basis. Dan maar je sowieso heel rustig. Maar je ziet dus nou al dat die jongen ongelooflijk soort kwaliteit heeft. Nou ja, ik zit wel in het ding. Tadic rekkers maar denk ik als linksboeten. Zoals je het nou spits. Nou, die is beter natuurlijk. Bij PSV is er nou net echt een linksboeten.
Ja, Gakpo's voort. Twente had Mitsi aan de linkerkant, Jenny rechts. Maar smiet hij aan zijn meer op Assar? Feyenoord had wel meer kwaliteit voorin natuurlijk. Nou, Dan Jos regelmatig in een glazen bol. wat Saroui, smiet hij aan zijn meer op Assar? dat weet ik dan niet, jongen. Nee. Dat weer van die Goed. vragen. Ja, hij maakte de 1-0 basis en hij is die op de basis van de 1-2. Ja, ik ken er echt wel echt van genieten, zo'n speler. Ik vind het fantastisch. Het is geweldig om te zien. Dit is weer zo'n smaakmaker dat je voor het stadion komen. Ja. Geweldig. Mooi doelpunt. Prachtig. Ja. Even jaren naar Sander van der Heijden, want die is echt lyrisch over Oussama Saroui. Hij heeft oog voor ruimtes. Hè? Dus hij heeft bijvoorbeeld, ik noem maar iets. Hij is aan de bal. Hij staat in principe linksbuiten. Ja, Bogniewicz heeft de bal. Ja, Bogniewicz heeft de bal. En stel Michael Breij die gaat een beetje druk zetten, maar die back gaat wat hoger spelen. Hij heeft ruimtes om hier zeg maar te komen. Dat is 1. Je moet eerst de ruimtes gaan zien zeg maar, waar je vrij kan komen. Maar daarnaast, kijk, het grootste gevaar van hem is, en het genot ook om naar te kijken, als hij hem krijgt, hij is niet bezig met zijn aanname. Die is er al. Hij is niet bezig met hoe sta ik, want dat is al goed. Dus hij staat al zo, hij weet al. Dat is van nature, dat Ja. is talent. Ja, dus hij komt in een ruimte en hij is al bezig. Als ik hem nu zou krijgen, dan zijn mijn eerste stappen, mijn aanname en hoe ik open sta, is al klaar. Dus dat scheelt een seconde in een actie. Dat scheelt eigenlijk, ja, dat is een kans of geen kans, zeg maar. Nou ja, en als je dat hebt, dan, wat hij ook nog heeft, hij is zo behendig in een dribbel. Dus hij kan een dribbel op snelheid maken. Hij kan hem vanuit stilstand versnellen, maar hij kan ook op snelheid, ook in hele kleine ruimtes, is hij zo vaardig dat hij die bal altijd goed heeft liggen. Voor een combinatie, voor een steekbal. En daar zit zoveel gevoel in die voetjes. Ja, daar gebeurt altijd iets, zeg maar. En dat zag je ook bij de tweede goal trouwens. En dat hij die eerste goal maakt, hartstikke leuk om, even los van een goal. Maar als je de tweede goal bijvoorbeeld ziet, hij dribbelt daar in de 16 meter in. Het was daar heel druk, hè? Ja. En toch, hij houdt hem niet voor niks zo lang toch wel ergens, zeg maar, bij hem. En hij weet waar die bal is. En dat is een kwaliteit, die heb je niet, ja, die hebben niet zoveel, hoor. Nee. Dus dit kan echt een hele goede voetballer worden. Ja, Hij heeft misschien alle wel voorwaarden een van de beste linksbuitens van de Eredivisie. te worden. Ja, maar goed, hij is hier dus op de basis van de IN2. En dan komen we bij het punt, jongens. Want wie het nou boetenspul, Andor, of wie het geen boetenspul? Was dat nog wat te zien? Nou, Dat is bijna een t-shirtje dit. ja, dit is bijna een teasertje. Ja, nou, alle commentaren van Juster. Ik ga in het verslag zijn wie dit geen boetenspul op het moment dat het gebeurde. Schets even de situatie, want Saroui staat op de ronde van de 16 meter. Ja. Saroui dribbelt dan de 16 meter in. Op dat moment stiert Olsen boetenspul. Dan rekt Saroui de bal nog eens als hij richting de achterlinie gaat. Op datzelfde moment stiert Olsen nog wel, maar een heel iets stikje stiert hij boetenspul. Dan gaat Saroui voorbij aan Olsen en efter hem aan rent Smant. Smant die wordt hinderen door Olsen, die dus voordeel had van zijn boetenspulpositie. En keer net in één keer doorrennen naar Saroui. Er is een vlogger van Groundhopper. Die had beelden van achter van de Noordtribune maken. Van achter de situatie. En als je het heel goed dat Smant net in één line naar Saroui rennen kan. Omdat hij hinderen wordt door Olsen. Maar die Dus- bal, want hij rekt die bal net on, Olsen. Nee, hij rekt de bal net om. Maar Maar hij staat wel hinderlijk boetenspul, omdat hij blokt dus... als het ware Ja, Smant. nou, Smant zodat Saroui verder kan. precies. Dat is En- wat hij doet. Nou ja, en in de reglementen het blokken is weer wat oors hinderen. Ja. In dit geval is het dan officieel hinderen, want hij blokt net. Smant hij kan er wel blokt net, del, maar dus dat is juist Smant rekt het hem ook, maar de zijkant van zijn lichaam. Dus is het hinderen, dus het Olson voordeel van zijn boetenspulpositie. En stiert hij boetenspul, hinderlijk boetenspul, en is dat strafbaar? Ja. Dat heb ik Check, juster. is dat checkt. Ja, want het lijkt gevoelig natuurlijk. Ten eerste omdat het Cambuur Heerenveen is. Ten tweede omdat ik zeker weet hoe dat het kloppen. Dus ik heb dit checkt bij assistent-skiertzuchter, bij skiertzuchter in het betellen voetbal. Bij waar? Dat kan ik net zeggen, want Waarom net? ze hebben onderling een afspraak maken dat ze in het Iep en Bier geen collega's afvallen maaien of iets zeggen maaien over oren situaties. Draaien gerenommeerde skierzuchter / assistent-skierzuchters in de betelvoetbal. Ja, die alle Uit jaar, Friesland. los van elkaar zitten. Uit Friesland. Maar ik Was moet ik verhaal- Gerenommeerde Die Tjerk Douwer en assistent. Rory bedoelt Die, zij? Nee, nee. Ik ga er niks over zeggen, want dat heb ik al gepraat. Maar alle treien zitten ze los van elkaar
dat het boetenspul is. Ze hebben geen contact met elkaar gehad. Ze hebben alle draaien de beelden besjoen. Maar wacht even. Onafhankelijk van elkaar. Jan de Vries, die komt ook uit Friesland. Ja. En dat is de bewuste assistent scheidsrechter. En die zei, ja, wat zei die? Niks. Die bloot bij zijn beslissing? Die bloot bij zijn beslissing. Ja, dat klopt. Die vindt, en dat zij het goed die had, dat zij Olson geen boetenspul stier, dat hij net smant genoeg hinderen had. Oké, maar nou is er echt altijd nooit weekend. Dan komt de KNVB. Er is een, wat is dat? Er is een groep die Scheidsrechterscommissie. een scheidsrechtercommissie. De staf van de scheidsrechters. En die behandelen dan al wat er is gebeurd het oude weekend. Ja. Daar heeft ook mij bellen. Ja, want ik wil graag weten hoe zij daarna zeggen. Ik heb een reactie gekregen hoe zij daarna sjoen ha en die lees ik even voor, omdat het natuurlijk het is een hele situatie waarbij elk lieds wutje dat is maar een beetje oorzest, kunnen wij voor een oren interpretaties wagen, want het wat het om draait is interpretatie. Wat zij zeggen is, de vraag is of de aanvaller die in buitenspelpositie staat, voorafgaande aan het tweede doelpunt van Heerenveen, dus dat is Olson, of hij zijn buitenspelpositie ook daadwerkelijk strafbaar maakt. Daarbij is het de vraag of hij, komende vanuit zijn buitenspelpositie, zijn tegenstander, / de verdediger, zodanig hindert dat hij niet meer in staat is de bal te spelen. Ja, dat is dus de vraag. En Doos zei van, hij hindert Smant, zodat hij Sarawi net meer verdedigen kan. Ja. En Jan de Vries zal zeggen van, nou ja, dat valt wel een beetje mooi. Hij is Ja, misschien wel een beetje in het paard, maar... Jan de Vries wie de assistent-scheidsrechter aan die kant, Makkeli wie de scheidsrechter en de videoscheidsrechter wie Jeroen Manschot. Die hebben er alle jaren naar sjoen. Uiteindelijk zei de scheidsrechterscommissie dan, interpreteren is mensenwerk. En daarom is het altijd goed dat er meerdere mensen naar te laten kijken, zodat die elkaar indien nodig kunnen corrigeren. De conclusie... Nou, dan komt de conclusie. Let op, is dat de betreffende situatie zeker elementen van strafbaarheid in zich heeft, maar die als geheel onvoldoende werden geacht door de scheidsrechter en de VAR om daarom de treffer te annuleren. Het is duidelijk een randgeval wanneer op het veld de interpretatie strafbaar buitenspel zou zijn geweest en daardoor de treffer geannuleerd zou zijn, hadden wij ook met die interpretatie kunnen leven. Oftewel, de scheidsrechterscommissie zei, wij stiepje het scheidsrechters, het besluit, maar hien ze oorsbesluit, Dan hien ze dat extype. hien ze dat extype. Ja, in Nou Shortrek nemen ze dat shared responsibility, of zo van, nou ja, maakt niet uit hier. Ja, maar maakt niet uit je. Ja. Nee, oké. Het zijn hele mooie bewoordingen, maar het hier is alle kanten op. Het kind is alle kanten op. Dat is dus interpretatie. Dat Is er iets van een vergelijking mogelijk met het doelpunt van Bogniewicz in Feyenoord, wat afgekeurd werd, omdat Nunnely in boetenspelpositie wie, die de bal net rekkert, die het net meest hindert, maar die toch, althans Sassiorikanai, is die toch hinderlijk boetenspul? toch als hinderlijk boetenspel kwalificeerd De wordt. Ja. Kun je daar deze redenatie dan misschien ook op losleden? Want dan valt het Ah. aan de andere kant uit. Ja, nou ja, het gaat in principe ook om hinderen inderdaad. Maar Nee, maar ja... Dus hij is die voor Bijlo, Bijlo keept er net, van Wellenrooy Nee, in wel die right. situatie. Ja, maar oké. Ja, het is gewoon, ja. Ah, ja, dit ben van die randgevallen, ja, dat... Zo Ja. is het feit, zo is het het wel. feit dat Daar ben je drie beneden. mensen uit die vrouw, mij sissen onafhankelijk van elkaar, dat het boetenspul is, ja, dat heb ik ook aan, want die mensen die hadden volleerd. En je bent daar de hele jongen op tritterhoed wandelen. nou ja, meestal, ik weet het wel mooi mee is, dat als je van, is het eerlijk om die goal aan te kunnen, zeg ik nee. Maar je moet de regels interpreteren en dan zeg ik ja, het hier buiten spel wijzen maken. Dan ben je wat verschillende. Wat zei ze nou al Ja, dan snap je het vaak net, hè. Dat is wel Nee, lekker. maar Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik deze ook nog wel graag hier keer. ja, toch? En dan precies nog één keer. Vind je Hoor. het eerlijk dat is een goal awkward worden, maar het is gewoon, je bent sportliefhebber, voetballiefhebber, je zorgt naar zijn goal en je denkt... Zou je het eerlijk vinden als dit de goal net Ja. goed kaart was? Ja. Ja? Dus En dan zei je ook? Dan zeg ik nee. Want gewoon als voetballiefhebber zeg ik, ja, zit hij nou echt in paard? Is hij vervelend? Nee, valt allemaal bij. Dat zei ik bij Nunnely. Hoort bij het voetballen. Ja, Ja. maar Nunnely ik, ja. Dus, maar oké, je gaat regels. En daar maar je Ja, omkeren. maar Jon hoorde. Dat best van de regels. Nee, ik ben net zo zeer van de regels. Als meestal zeer de regels bij regels kijk ik altijd jeuk. Maar dus als je die regels interpreteren, ja, dat vind ik, dat maar je fluitje, want dat is dan mijn interpretatie daarover. Ja. Oké, nou ja, goed. Het is een lang verhaal. We komen eruit. Ja, we Ja, komen eruit, want de goal is gewoon goed mensen op kut. Twitter die beginnen Ja, dan, zit ik even weten. Hij heeft dan on- al de juiste jongen, de hele jongen op Twitter Nee, om de wens de hele om jongen. dit. Je krijgt een heel soort reacties. Hier, als ik doe voor de omroepverslag van Cambuur.
Cambuur. Dus van Heerenveen-fans heb ik het stempel dat ik Cambuur-fan ben. Tuurlijk. Lucas dat Sto dat heeft. Ja, zeker. Lucas Heb dat ik- Roelof ja, dat het. nee, dat Van heb ik Heerenveen en Arjen. Ja, dat hebben wij al of Dus jou hoor. Al, de reacties die je eerst krijgt, ja, Calimero, ik zie Cambuur had verlen, hij is frustreerd, et cetera. Oh. Daar had het heel nog niks mee te maken, want Nee. ik gun Heerenveen het beste. Ik kon Kreksa leeft bij Heerenveen als bij Cambuur. Ik zie het als liedjonkje bij beiden op de tribune. Ik ga absoluut geen voorkeur. Alleen nog, ja, had ik dit jaar van 3 verschillende mensen in die vrouw die dat zissen, dan vind ik dat het mijn taak als journalist is om dat aan te kaarten. Maar dat had niks mee. Als het bij Cambuur gebeurt, wie hier ik hetzelfde dien. Alleen nog. Ja, Maar het de nog vraag wel is zin. natuurlijk, ik krijg nou ook een vraag binnen. Nou. Oh. Bist ook bedriegen? Bist ook bedriegen? Nee, ik ben net bedrieger. Roelof? Nee. Nee? Oké. Wat dan? Nee, gewoon. Dat zou zomaar kunnen, toch? Dat je dan... Komt er nu de lof van? Dat komt zo uit de lof van. Dat is, dan krijg je even Ja, een vraagje. krijg je en een dan- vraagje van, dus Ik een- kan wel een beller. horen ding nu te lof van Justin Leeuwen trouwens. Vuurwerk bedoel je? Stien. Stien. Stien, ja. Maar dat, Even maar dat wat zie ik ons. ook We willen Kees het van eventjes... Wonderen. Ja? Nou ja, we gingen daardoor op Twitter. Ik hier een quote zetten van Kees van Wonderen op Twitter. Kees van Wonderen, die splits we. Ik hier hem interviewd en ik hoorde de ski's, komen hartstikke nog op. Maar hij zei van, weet je, ik vind het mooi zo'n derby. De emotie erbij, de spanning die erop zit. Maar ik zit in de bus naar het stadion daar en ik zit in die bus en ik kijk om me heen en ik zie volwassen mannen van een jaar of 40, 50 middelvingers opsteken naar de bus. Dan denk ik, ja, jeetje, waar zijn we nou in vredesnaam mee bezig? Moet het nou echt zo? Ja. Is dit nou echt nodig? En hij zei er ik bij, weet je, het gebeurde vorige week bij Utrecht uit ook. We verliezen met 1-0 en we zitten daar in de bus en er staan Utrecht supporters zo met 1-0. Dus citeert nou, Kees, om dat Ja. plaats nou Nederland? Ik citeer, daarom stap ik even door op het Nederlands, zodat ik hem goed citeren kan. Maar, dus dat is zat treurig. Maar ik plaats dat ik op Twitter en dan reageerden mensen weer op mij of op Kees van Wonderen dan op Twitter van, ach jeetje, wat erg een middelvinger en ach, alsof dat alleen maar bij Cambuur gebeurt. Nee, dat is net waar het om gaat. Het gaat om die algemene tendens dat volwassen mensen hun zakken dragen, roenen om een voetbalwedstrijd. Dat je, het is gelukkig 4 waarden minder. Nee, jongens, maar maar dat vind, ik vind ja, het ja, zat ja. treurig. Ik weet het zo mooi minjes. Ja. Dan Ja. denk ik, Maar we och, moeten net jongen. raar opzien. Had ik die beelden juist weer zag van containers die van het Cambuurvak naar het uitvak daar gooid worden. Ja, je moet er en fakkels. Je moet er net raar van opzien dat altijd weer een derby is dat er geen uitpubliek meer komen mij. Nee. Ja, dat heb je Maar dat is de oplossing, ik net. Nee, maar dat is wel Nee, maar de maar reactie die je dan vaak. dat is ook heel Het is tamelijk treurig, dat mag we wel constateren. Maar jongens, weet je, Arjen die stelt die vragen om Van Wonderen. Was dan ook correct? Van Wonderen had dat bij u op de radio verteld, van die middelvingers. Dus, Ja. jongen, Ja, die vraag stelde Helemaal ja, koekoek. ja. ja. Nou, dan kleer toch. En dan clear. ga je maar nog een keer over de Twitter in en een 4 met radar zulke reacties krijgen. Ja, je zit er vrijwillig in het riool om te griemen. Dan krijg je extra door die Wat hennen. een onzin is dat. Als wij het op een radio klappen, dan krijgen we toch ook wel eens een leuke mailtjes. Ja, want nou ja, dat is dus nou van- zet je ja, het op maar Twitter en dat- krijg je... dat hebben we dan nu Dan niet. gebeurt er misschien wel iets meer, dat klopt. vaak anoniem. Ja, nou net vaak, maar wel eens. Maar je, Nou, wat ik wil- Geert eigenlijk zei van, je vreet je om een reactie. Ja, als je zulke dingen lokken plaatst. dat, dat ik wel wat ja, uit. weet En je, dan moet je maar al jezelf weten, jongens. Oké, ik ben maar... Als ik in het JRV-stadion krijg en ik krijg een klap op mijn gezicht, lok ik er zelf uit omdat ik toch het JRV-stadion in. Nee, dat is toch net een Ik het logica? bij een tamelijke appelpeer situatie dit. Maar Nee, maar... ja. Ja. Nou ja, shit, dan publiceert iets. Ja. Als je een persoon en dan kun je verwachten dat je daar ongenuanceerde reacties op krijgt, omdat dat nou één keer de aard van Twitter, van Facebook, van TikTok, van God mag weten wel al je Ja, is. dus maar we gewoon zeggen van ja, oké, onfatsoenlijk gedrag, maar we gewoon accepteren. Je hebt er nog iemand bij, want je zit op Twitter. Ik zou zeggen van doe het niet. Nee, Ja, dat Lok ken dat ik. niet uit. lok dat niet uit. Ik En heb- Bob dat, ik heb- het ik al. Ik lok dat ik toch wil helemaal niet daar uit. Ik doe een puur feitelijke quote. Kees van Wonderen, dubbelpunt, is geduld Ja, op. ja, ja, En, dan, en hij zei wat hij vindt hoe de boezemspeelsituatie, dat checkt hij, dat is zijn werk. Ah, dat vind ik wel En dan door. krijg je dan... Dat is een hele inhoudelijke situatie. Maar Het is toch niet hetzelfde, maar die Kees van Wonderen... nee. Jongens, ik wil het hebben over oren uitblinkers. Want niet gek zijn we Saroui wie een absolute uitblinker. Hij is er nog oren uitblinkers, John Geert? nou ja, ik vond Smant heel goed verdediging. Laat ik het daar maar eens mee beginnen. Hij is opbouwend, komt hij nog wel wat te kwart. Maar ik vind hem een echte, uitgroeid tot een hele goede verdediger. Ik vond Bangura oké. De keeper is oké. Ja, en ik moet eerlijk zeggen... Uw vreun Mimoun Mahi, Ja. die had je prachtige verhalen verteld. Ik heb ervan genoten. Want wie Simon die te twijntje scoorde. En ik zou zeggen, nou maar eens voetballen, vriend. Ja, maar ja goed, weet je, wat is er van Mahi die gewoon net fit is? Laten we maar eerlijk wezen, dat shot elke Dat nier. zucht iedereen. En dan moet hij echt nog zien,
misschien wel de meest fitte speler van de hele Eredivisie. Dat wie zijn direct de chinstander. Ja. De meest rappe van de Nederlandse Eredivisie, Milan van Ewijk. Ja. Nou, dan moet je wel heel flink dolle, word je hem voorbij. Ja, maar ja, je wordt toch, als je daar steen, dan ben je fit genoeg om daar te steen. Zo wil je behandelen en zo moet je behandelen worden. Hij elke koer- nieuwe shot- hij koer 44 minuten, zei hij. Hè? Ja. Hem vrede op de training. Ja. En wat win het? 20? 24. 24? Ja. En als Just maar inkomt, denk ik, ja, maar dat is net fit, jongen. Dit klopt net. Nee. Het is gewoon heel spietig. Ik gun hem dat net. Maar ja, het voegt, hij kon niks afvoegen, omdat hij lichamelijk net top is. Hij is net top. Ik vind Nee. het heel spietig. Wat is dat? Ja, en Van der Water? Die voelt goed in, hè? Nou, ik moet zeggen dat Van Ja. der Water goed invol, want ik kan hem nog wel eens een paar peer voorzetten waaien. Dat ik nog wel wat koers niet kwamen, hè? Ja, hier creëert hek in trouwens, hè? Wat zei je? Hier creëert hek in. Ootje Haak, is dat ook al reed? Oh, dat wie geen reet. Dat is maar interpretatie van de scheidsrechter, Rolf. Ik hier geen reet doen, maar het wie op het randje, hè? Dat is puur interpretatie. Ja, Hij kwam erin, de intentie het waarmee hij erin kwam. Het was pittig. Oh, ik dat was jou wel weer het heel aan. dom. Het wie dom, het wie ouderwets pootje haken, maar dat is gewoon een gele kaart. Ja, nee, oké. Ik vond bij Jereveen Olsson goed. Hier natuurlijk een iets oren rol, want is die iets meer controlerend, omdat Enes Tahiri net spelen. Is leuk, hij hem in de sportcast vervolgens weer Ja. gewoon keihard op de bank zet. Maar goed, Olsson die naast haaien en ik vond hij weer heel nuttig. Hij voelt net zo bot op, maar hij ziet er een aantal keer tussen. En ik vond, zonder dat hij dus heel bot opvoelt, vond ik dat hij wel een goede wedstrijd spelen. Ja, is dit nou het ideale middenveld van Heerenveen? Ja. Dus maar Al-Hash eigenlijk op het zien, Tahiri op de bank en dan Olsen. Ja, Pel van Amersfoort komt daar zo weer waarom natuurlijk. Ja, het ideale middenveld of de ideale opstelling is denk ik maar Van Amersfoort in plaats van Al-Hash. Mits Al-Hash hem toch nog verder ontwikkelt. Tahiri Al-Hash is toch een volle betere voetballer als Pel van Ja, Fijne voetballer, hoor. nou ja, Maar je maakt technisch types wel, aan, ja. horen types. Ik bedoel, Scoort net, hè? door Al-Hash. Robstal al drie hier dat Jereveen een type Jamie Jacobs neder gaat. Iemand die pendelt, die het meters maakt, die het heen weer. Dat is Van Dat Amersfoort. is Van Amersfoort. Is ik altijd onder water. En het doelpunt Maar je maken, kunt hè? toch wel voetballen mooi en Al-Hash en Van Amersfoort? Of kind Dan moet je maar, is dat te dan moet je maar de onvallend? punten achter. Ja, het zoek kennen, maar dan moet je dat zien minder het zien standers dan. Dan gaat het weer ten koste van Olsen of een Haai eventueel zelfs nog. Maar Nee, hij is dan de controleur. ja, oké. Nou goed, in elk geval, het zeggen ze nou en dan best wel aardig uit van wat Heerenveen Sjan liet. Zeker. Maar daar is hij weer, jongens. Sander van der Heijden. Ja. Die heeft er weer zijn eigen visie op. De vraag van mij is eigenlijk van, Sander, voetballen Heerenveen nou echt zo goed in de tweede helft? Het zag er nou redelijk uit, omdat Cambuur daar gewoon matig mee omging op bepaalde posities. Dus ze hebben momenten gehad, Heerenveen, dat ze met Sarawi doorgingen. Aan de Druk linkerkant. Dus dan had Smant de bal. Van Hooydonk ging naar Smant toe. En Bergsma kreeg de bal. En dan ging Sarawi druk zetten op Bergsma. En Doken stond hier. Maar als Doken, die hier eigenlijk vrij was, omdat Sarawi naar binnen ging. Als Doken nou uit zou zakken. Dan dacht Sarawi van, die bal is terug aan de keeper. Mijn poppetje is hier, ik ga hier spelen. Dan mag hij naar Doketa. Dat denkt hij, ja. Ja, dat was eigenlijk, vond ik, heel matig van Cambuur. En dat had eigenlijk met de backs te maken die dan uit moeten zakken. Daar lag een grote kans, zeg maar, voor Cambuur om het veel beter uit te spelen. Maar wat nog meer had gekund, en dan tackle je eigenlijk alles. En daar zijn we ook heel veel met Robert Muur altijd mee bezig geweest. Muren, die stond hier heel vaak in de spits. En die had dan eigenlijk geen functie op het moment dat wij hier in de opbouw waren, achterin. Haaien stapt weer door op onze nummer 6, op Mitchell Paulussen. Mees komt hier vrij. En hij hoeft alleen maar in de gaten te houden van, welke controlerende middenvelder van de twee stapt door? Aan welke kant? En Robert was alleen maar bezig van, oké, deze kant stapt door, ik moet aan deze kant komen. Ja. Dus aan de En kant, waarom dan? Waarom had Robert dan dat? Ja. op het moment dat Robert hier is, gaat Bruma niet meer uitstappen. Dat kan niet meer. Nee. Want als Bruma nu uitstapt, dan zegt Maus daar van, wacht even vriend. Hartstikke leuk, maar blijf je even in de dekking staan. En dan kom je dus vrij. Dan tackle je eigenlijk het hele verhaal van, zij kunnen niet meer uitstappen. En Johnson, die heeft dat niet gedaan. Dus die bleef eigenlijk een beetje hier spelen, waardoor dit heel makkelijk kon. En hij kon heel makkelijk uitstappen. Dus deze bal was vaak in een botsing. Leek het voor Mees ook van, wat is hij slecht. Want bla bla bla. Alleen, zo kan je alles tackelen.
Ja, dat zei Sander van der Heijden. Dat dienen ze dus constant in de goede jaren met Henk de Jong en Sander van der Heijden. Ken je net een wekelijkse rubriek van mij? Ja, dat zou ze maar kennen. Maar dit is dus te trainen. Ja. Klopt. Ja. Maar van waarom doet Ulte dat net? Of had hij gewoon een oren visie? Maar het gaat toch over waarom Heerenveen goed spelen? Ja, dat kwam eigenlijk. Heerenveen, het lieke best, dat zei het Sander eigenlijk. Van, het lieke eigenlijk van de boete komt dat Heerenveen best wel aardig voetballen. Maar dat hier vooral te krijgen, maar het hele minder druk zetten, het minder voetbal van Cambuur. Weet je toch? Want zo goed wie Heerenveen misschien wel net eens. Nee, Dat is eigenlijk wat Sander zei. Nou ja, er zit, als je zegt naar de opvatting van Ulte en zijn voorganger Henk de Jong en Sander van der Heijden, wel een verschil in opvatting. Want Ulte is duidelijk voorzichtiger, daarin behoudender, conservatiever. En dat is, dat kan in sokkersituaties, dat zit dan er wel in de kaartspelen. Ja, maar goed, dit zijn gewoon patronen die gewoon urenlang die gewoon traint. Ja. Ja, en dan op een gegeven moment dan sliet dat erin en dan wordt het een automatisme. En dat is eigenlijk wat je wil. Is het verhaal van de paas die in de tijd van Albert Roesnak, dat verhaal is het ook. Ja. Dat Etienne Reijnen de bal speelt en die krijgt de bal van de keeper en die speelt hem breed. En dan laat Henk de Jong dat trainingsstiltje Reijnen. Wat is nou eigenlijk de beste voetballer die we hebben hier? Dan zei hij, nou ja, dat is toch wel Albert Roesnak. Waarom gaat hij dan niet naar Roesnak die bal? 20 keer opdrukken. Oh, ja. Iedereen. Ja. En als je het weer doet, 40 keer. Ja. En zo is dat op een hudde manier erin trimmerd. Maar dan krijgt hij in die bal hier naar Roesnak. En Roesnak die eigenlijk, jongen van het zien een keer wat goed met de bal. Ja, voetbal is natuurlijk wel heel vaak patronen erin sliepen. Ja. En Johan Cruijff altijd was die trainen. allerbeste man die straks moest ingooien litten. Dan krijgt hij hem waarom, zit hij vrij. Ja. Nou, hoe simpel kan het zijn? Zo simpel is het. Ja. Nog even over Al-Hash, Roelof, want zijn contract rit nevens mij gewoon al. Ja. Maar jij ervan verlengen? Ja, ik vind wel dat ze het verlengen moeten. Maar ik zie dan verhier hem nou een heel seizoen of een seizoen on een. Nou ja, het ritje of linkerritje KKD wat leeft nog een club als Excelsior of zo die beetje boven de degradatiestreep speelt. Linker ritje KKD, dus het is maar Cambuur wezen. Ja, nou ja, wat mij betreft maar dat. Ja, maar hoe komt het dan met Molen? Dat is toch een beetje... Maar hij mag toch gewoon in de Eredivisie spelen? Al had hij het natuurlijk. Ja, het leeft wel. Maar Al-Hash is het goed voor de KKD. Nee, dat vind ik. Maar het gaat niet erom dat hij minuten krijgt. Dat bedoel ik. Dus maar hij kan toch geen hij mag minuten, dat heeft hij in wel krijgen, hoor. Dat kan hij best wel om. En het bij Heerenveen? Wat? Jawel, je maakt gewoon met die gewone Ik vind gewoon een hele goede voetballer. Maar Heerenveen is al zoveel hier mijn Monogong. En dat hij een fantastische voetballer is, dat zeggen we alle jaar. Als je naar een training sjuggen, ik ben vorige week dan bij de training bij Heerenveen. Ja, hij is zo technisch en die positiespeeltjes. Hoe makkelijk gaat de bal aan een touwtje. Technisch misschien wel de beste voetballer van Sportclub Heerenveen. Alleen nog in zijn wedstrijd wordt meer vregen als alleen nog technisch. En te volle balverlies, hij scoort te min, hij heeft te min beslissende passes. Nou ja. En dat rendement maakt er echt omheen. En hij is nu 21, dus het maakt nou wel komen. Dus ik zou zeggen, nog 2-3 verlengen, misschien voor 4 jaar hier. Uitlenen, wat meer ervaring op de wand. Dat hij het bij een club als Excelsior in het Rocht. Hij kan best bij Go Ahead Eagles en dat soort clubs kan hij volgens mij best weer voor. Dit René Haken, maar de sweep er hoe heen gaan en dan willen we wel verdienen je. Zo is het. Nog één dingetje over Cambuur, want Cambuur spelen nou met Paulussen als de controleur en 2 van origine toch controleurs, hoedemakers en Van Kaam daarvoor. Ik vond het opvallend. Maar er is voor keersen omdat Paulussen het verleden weekend in NEC in de eigen van de technische staf goed dien had op zijs. En dan ken ik haar wel in volgje. Ik vond Paulussen juist daar een van de betteren bij Cambuur. Naast Floris Mand. Dus ik snap wel dat hij dat zou steen lid. Alleen nog China zet is dat geen optie, want Paulussen is kost. Dus dan zullen gewoon wij hoedemakers of Van Kaam daar steen. Ja, waarom ben je al eens positief over Floris Mand, jongens? Hij stond de wedstrijd juist aan het jongen. Ik heb de wedstrijd jongen. Waarschijnlijk voelde het weer niks, want daar heeft iets in die jongen. Nee, ik ga niks in die jongen. Ik zal het hier nog 1 keer heel goed uitlezen. Zo. Floris Mand, als Floris Mand namelijk de bal krijgt, wat is het eerste werd hij naar shot? Ja, hij speelt het inderdaad en dat is wat Geert zei. In de opbouwfase moet hij nog stappen zetten. Stappen zetten. Hij shot eerst achteruit. Hij shot niet eens vooruit. Hij is eerst. Maar die jongen die is de wand met zijn eerste wedstrijden in de Eredivisie. Is dat een excuus? Dat is geen excuus, maar hij is goed genoeg om daar te staan. Verdedigend, jongen. Verdedigend is hij uitstekend. Dat hij hartstikke goed. De bal heel goed. En onder de bal moet hij nog stappen zetten. Dat is wat Geert krijgt, ik zei. En dat klopt het ook. Ja, dat leer je op het moment dat je wedstrijdminuten maakt. Dus die jongen die ontwikkelt hem daarin. En tuurlijk is het nou nog niet zien op dat moment. Want dat zou wezen zo, dan hier die net bij Cambuur spelen. Maar dat komt wel.
Dus Oké, nou, geduld. Rustig we wel, moeten, Arjen. we moeten vertrouwen Het horen. komt. Goed zo. Dan, hoe belangrijk wie deze oefening? Want Heerenveen hier natuurlijk ook al de laatste 4 wedstrijden verlen. Ze koen haar eigenlijk geen verlies veroorloven, permitteren tjen de rivaal uit Ljouwert. Dat is eigenlijk net gebeurd. Heerenveen mooi nou weer omheen zien? Nou, nee. Want het komt met Utrecht is 4 punten leuk. Dat is dan nummer Saan. En daarboven, verwacht ik net. Saan is wel een echte positie, maximaal haalbare voor Wat Heerenveen. Sparta zo lang vol? Ja, dat is, Sparta zit er nog tussen weekend en 14. Ja, die hebben mij nog natuurlijk ook niet trekken. Dus ik verwacht je wel wat inzakje inderdaad. Maar in de boven is het Twente en de Maar rest die play-offs, dat is de doelstelling. Heerenveen, play-offs, Europees voetbal. Ja, nou, dat wordt nog wel spannend, vind ik. Want Fortuna Sittard, RKC en NEC zitten daar echt wel dicht achter. Ik denk dat Fortuna Sittard net genoeg kwaliteit heeft gehad. Maar RKC en NEC binnen wel serieuze concurrenten, vind ik, voor die 8e positie. Het is trouwens dit weekend een keer Heerenveen RKC, toch? Ja, dat klopt het. Snunt Dus dat is wel een belangrijk potje. Dus daar maakt Heerenveen echt een wel naar zien. Dus ja. Of de beker winnen. Of de beker winnen. Want het schijnt dat dat de kwartste route is. Kwatste wij naar Nee? Europees voetbal. Europees voetbal. Geert, kunnen we nog redenen bedenken om te zeggen van, ja, Cambuur redt het nog wel op? Nou, ik moet eerlijk zijn, ik zoek die redenen net. Ja, maar Dus, Grace en Emmen ben net heel viervoet. nee, maar het programma Volendam Volendam is weg. Dus Er zijn nog 12 wedstrijden, dus 26 punten. ja, moest even naar het programma zien. Ja, dat weet ik. Ja, Eerst nou ja. AZ uit, dan Ja. Go Ahead Eagles thuis, PSV uit, Excelsior uit, 1 april, Emmen thuis. Ja. Daarna Nou. krijgen ze Feyenoord nog. Ik zou correct zeggen, dan komt Feyenoord Twente komt- nog. En Twente nog uit. Hè? Ja. Wat vind ik Twente ze uit. net kansloos in die zin? Als Jos naar Grains is, die had samen in Riegen nou, die verliezen, of die winnen eigenlijk niks meer. Hè? Emmen is ik nog altijd geen wonderploeg. Ik denk dat Volendam echt de 4 is, 4 volt is. Die had ook wel kwaliteit. Excelsior weet ik net volle meer. Hè? Die Azarkant vind ik een fantastisch voetballer. Jacobi, maar dat is ik geen wonderploeg. Dus ik denk dat het tussen die 4 ploegen gaat. Ja, dan Ik heb het idee dat... zet er geen heel dat op, maar Ik heb het idee dat er mentaal Sandro nu deelt is, justermiddag, dat dit een heel moeilijk verhaal wordt. Wat ik net hoop je, want het is voor iedereen een schrikbeeld. En moeilijk verhaal, dat is klopt. Wat? Het is een moeilijk verhaal, dat klopt. Ja, maar ik denk dat het echt een heel moeilijk verhaal wordt. Ja, maakt het George het seizoen wel op bij Cambuur? Ja, hij heeft nog een contract in voor Orlier dus. Ja. Dus, ja. Hij maakt het wel al. Ja, dat zei hij heel vaak niks. Ik wilde wel even op waarom komen. Als je dan vrees mij, is hij, wat wie de eerste vraag? Oh, de allereerste stelling was allereerste deze. Net stelling? de geschikte man van Cambuur. Nee. Zou wie het? Ja, ik moet wel zien of hij hier in de pul valt, Arjen. Dat moet ik wel. Daarom twijfel ik even. Er is nou al een protte kritiek op hem, vanuit alle hoeken, vanuit het supportersraadje. Ja, als die druk heger wordt, dan is het maar, krijg even de vraag, hoe gaat hij hiermee om? Hij denkt goed hoe dingen na, hij bereidt dingen goed voor, maar is aan de andere kant tamelijk star in zijn opvatting. Ik maak het al in een Past het wel bij jou? Het is toch meer van opvallen? Ja, precies. Het is de strijd van het avontuurlijke voetbal. Hij is toch juist net star, want zoals hij in Ajax zit, die Ja, heeft 2 ik- treien ja. spelen en dan stapt hij Nee, af dat- van het ja, gebroekelijke. Ik broek misschien een verkeerd woord, maar star. Ik bedoel, ja. Ja, dat Hij is, opvallende- lid, dat ik, opvallende- denk, dat is het bedoeld van, hij had heel duidelijk een beeld in zijn hollen en daar had hij onvast. Ja, nou is dat op zichzelf net een kwalijke eigenschap voor een trainer trouwens. Nee, dat is juist als een goede eigenschap. dat is een goede eigenschap. Perel. Maar ik had maar het gevoel dat hij hier net lekker valt. Ik irriteer me wel heel wat ons in houding tijdens de wedstrijd langs de kant. Ik ken het heel min hoor. Ik ga het bij aan de slot maar aan de slot, als je bij Cambuur ik mij maken, aardige man, sympathieke man. Maar zodra die wedstrijd begint, zit ik binnen 90 minuten lang om te erg in. Dus daar zit hij te blerend in die skietsjochter. Gadverdamme, hou daar eens een keer mee op. En LT doet dat, die doet dat vaker. Ja. En Juster voel ik hem daar wel wat nog slimmer in. Ja. En die zeggen op een gegeven moment een momentje mooi van wonderen. De wie even wudden onderling. Nou, dat vreeg ik letterlijk even nog van wonderen. Wat wie dat nou krijgt. Nou, van wonderen zei, ik riep juist dat er eigenlijk een vrije trap was voor Cambuur. Maar, en dat vond ik wel opvallend, hij vond een gong ik eventjes terug op dat ageren van trainers in de skietsjochter. En dan nam je wel even echt wel even stelling in, luister maar. Ik vind oprecht dat wij met z'n allen, dus de leiding, de trainers, van die scheidsrechters af moeten blijven. Ja. We moeten niet continu aan die 4e man of naar de scheidsrechters. Die mensen hebben een ongelooflijk lastige taak. En ik snap dat het voor ons is het best frustrerend als een beslissing op een millimeter wel of niet door de VAR, wel of niet een goal. Of een beslissing wel of niet uit, terwijl een scheidsrechter het ook niet altijd kan zien. Dus normaal gesproken probeer ik daar altijd weg te blijven. Alleen nu had ik... de emotie. Had ik nu een kwartier dat ik me over niet 1, 2, 3, 4 keer moment dat ik denk, hoe kan het?
dat een aanvaller dan niet beschermd wordt, maar juist de verdediger. Moet ik niet doen. Dus ik zeg tegen mezelf, maar er is ook een oproep naar alle trainers, blijf daarvan weg. Doe dat alsjeblieft niet, want je... Zei je dat ook tegen Jos Ulte? Want dat is een trainer die dat, het viel mij juist op, wel juist heel veel doet. Net als aan de Slot bijvoorbeeld. Nee, dat moet iedereen. Ik ga niet iemand beleren wat hij wel of niet moet doen. Dat moet ze zelf weten. Maar van mijn standpunt uit vind ik in het algemeen, laten we daar van wegblijven. We zijn ook een voorbeeld voor de hele voetbalwereld op het amateurniveau. En als wij gaan lopen schreeuwen, of dat schiet allemaal niet op. Ja, de coach is een voorbeeld wezen in de maatschappij. En daar spelen wij ook een rol in. Hè? We laten wij ook een voorbeeld wezen van de maatschappij. Maar dit ben dus weer verstandiger geworden. Lukt nog één keer die pyjama om jou een Duits kijken. Nee. Maar dit ben dus weer verstandiger geworden van Kees van Wonderen. Zo is het wel van Ulte opnemen, want Juster inderdaad, die hij dat en die hij tekeer. Maar het is net dat het structureel is, dat hij elke wedstrijd zat te keer. Hij had er wel een houding. Nee, Hij wie nou extreem dat net beoordelen, dat zul je alleen nog als je op de speciaal. tribune zit en op de televisie heb je dat lang net altijd in beeld, omdat de duckouts net altijd in beeld binnen. Dat kun je alleen nog beoordelen als je wekelijks op de tribune zitten. Dus Ik moet er eerlijk zeggen, het is mij bij Ulte eigenlijk nog net opvallen. Tot juster, toen vond ik hem nogal pregnant aanwezig als het ging om arbitrale besluiten. Nou, we houden hem in de gaten. Zeker, dat doen we zeker. natuurlijk. Ah. Jongens, daar eindbestuurd. Oh. Een paar overwegingen om de week in te gaan. En nogmaals, je moet er kiezen en je we komen kunt er net op net waarom. op waarom komen. jeetje. Zij is het. Roelof, Ja, Saroui of Luciano Slagveer? Saroui. Saroui. Andor, optimistisch of pessimistisch? ik blijf optimistisch. Oké. Roelof, Saroui of Assaidi? Oeh, die is wel goed. Ja, oké, dan snap ik het opbouwen. Dan kijk nou nog voor Assaidi. Assaidi. Nou nog. Assaidi. Om hem te prikkelen. Geert, Eredivisie of KKD? KKD. Ook eens leven de Os, Helmond. Lekker naar Ros. Lekker. En de laatste is weer van Roelof, uiteraard. Saroui of Abel Enstra? Saroui. Saroui! Ja, Dat is mooi, jongens. Ja. Na je weekend, dan ben we er weer. Graag ontdaan. Dag.